Kom er binnen door dan. Proeflaken de laatste tijd, hè? Oh ja? Nadat ze de mededeling hebben gedaan dat we er heel veel minder op gaan rijden. Maar dat is... De hoeflaag is niet van ons, toch? Nee. Ik vind het niet erg, ik bedoel, het zit in de buurt, dus Ja. voor mij mag het.
wij produceren bij anderen. Bij anderen, Ja, ja. gewoon bij... Want iedereen schrikt, weet je. Iedereen moet iets doen hier. En meer adrenaline dan dat wij zelf hebben, denk ik. Ja, in principe als je alles bij elkaar optelt, of dat dan in liters is uit natuurlijk. Daar ben ik wel eens benieuwd naar. Zoek het op. Misschien is er ooit wel eens iemand. Misschien kan je geweest, adrenaline wel helemaal niet in liters uitdrukken. Nee, ik zou het niet weten. Stel dat je dezelfde oplossing maakt als dat wij gewoon bij ons hebben, zeg maar. In vloeistof. Dat je gewoon zeggen, nou, er is gewoon zoveel ampullen geweest hier. Ja, je kan er maar druk mee zijn. Dan spreek je over milliliter zo. Ja, nou, alles bij elkaar, hè? Alles bij elkaar, ja. Want iedereen op zo'n snelweg, iedereen die je inhaalt, die is ergens even geschrokken. Ja. Dan moet het daar bij het dingetje zijn. A3,5. Oh, mag ik nog even? Dat is raar. Hè? Ik denk dat we eromheen moeten rijden, anders komen we er niet, toch? Kon je daar niet de hoek om dan? Nee. Maar volgens mij komen we hier ook niet. Hier begint die straat. Nee, dit is wel de Ja, maar het moet gewoon zoiets als dit zijn. Dat kan niet anders. 9, 3. Het moet dan daar zijn. Daar, Nee. links en terug.